stillsuit equipped and capturing body moisture to chemically neutralize residual odors in bodily fluids before re-ingestion. Please press the activation button in the next 3 seconds. You have chosen not to activate chemical taste neutralization. Thank you. Warning, emergency power only. Oxygen production offline. Restored. All primary systems online. Nou, misschien moet ik dan ook wel praten. Misschien is dat iets beter. Ha ha ha, 31 maart! Ben een dag te vroeg of niet? Sorry? I guess. In ieder geval, hoi Jolo, Thomas, Daaf, 64, Flareon Games, Yeet streamen, Belgian Wolf. Hi. In ieder geval, we zagen onze cuttlefish, wat leuk. En een heel raar radiobericht, ik weet ook niet wat het precies is. Ik weet ondertussen dat iedereen op YouTube echt zoiets heeft, die dit terugkijkt op YouTube in verband met streamopslag, dat hij echt zoiets heeft van... Maar goed, buiten dat. Ik zie dat wij weinig power hebben. Waarom hebben wij maar zo weinig power? Ik had toch laatst stront van die beesten er hierin geschept in... Is dat alweer op? Nee! Oh, we moeten echt naar een nucleaire powerplant gaan zoeken, maar... Waar is dat? Adorant. Oh ja, dat is de plek waar dat we heen moesten voor de bladkelp. Nou, heb ik wel bladkelp ergens anders ook nog in de buurt gezien? Cuttlefish! De echte cuttlefish. Dus, wat hebben we hier eigenlijk allemaal? Want ik ben helemaal vergeten. Het is een tijdje geleden. Ik ben helemaal van me apropos. Ik weet het gewoon even niet meer. We hebben de explosieve vis. We hebben zo'n blauw ding. We hebben zo'n bone shark. We hebben zo'n gek beest. En we hebben Henk. De speedvis, Henk. Gewoon Henk de speedvis. Wat willen we gaan doen? We willen sowieso tot onze Sima dieper kan. En daarvoor hadden we dus Polly Wants a Cracker. Wou we ook voor extra defense. Waardoor dat we ook naar de desert konden. We kunnen met de prantsuit kunnen we nou makkelijker dingen halen. Want we kunnen de drill erop maken. Ja, cuttlefish. Je bent zo lief. We moeten echt een naam voor de cuttlefish hebben. Dat vind ik echt belangrijk om een naam voor de cuttlefish te hebben. Even kijken. We hebben ook al in mijn inventory. Heel veel zuipen. Nou, zuip dat maar allemaal op.
Treed dat maar op. Dus ik zit er wel goed daarmee. Jasper Jan! Hier heb je even nog wat extra titanium. Ik weet dat we Polywans en Cracker nodig hadden. We hebben dus shrooms nodig. Acid shrooms hebben we daarvoor nodig. We hebben blood oil hebben we nodig. En dat kunnen we dus allemaal in een bladkelp vinden. En dan weet ik dat er dus ergens bladkelp in de buurt is. Ik ben mijn map vergeten. Who needs a map? Ik. Want ik ben dom. Even kijken hoor. Ik had hier een hele mooie map voor. Dus geef me even een seconde hoor. Zouden we ook verder kunnen gaan natuurlijk met de randomizer, maar daar heb ik geen zin in. Waarom? Ik heb net al de hele tijd de randomizer gespeeld. Hij is leuk! Eens even kijken, zodat ik... ja, dat is hem. Oké, nou, de bladkelp die zou dus bij ons... Wij zitten in de bulbzone, wij moeten richting het noord... Westen? Noordwesten? Ik denk het noordwesten. Eevee, doe dat niet! Ogenblikje, jongens. Eevee, we zitten in een onderzeeër. Dit kan ik nou niet hebben. Luisteren. Ja? Daar bijt je nog zo een gat door de romp heen en bezuipen we allemaal. Niet doen. Nee, je bent lief. Niet doen, hè. Slecht voor je tandjes. Niet doen. Goed. Dus. Hoort erbij. Ja, dan gaan we op zoek naar de bladkelp. Ik denk dat ik Belgium Wolfje had met kitjes. Hoeveel met kitjes? Ja, eentje hebben we genoeg aan. Ik weet dat Eevee Lover die had allemaal voedsel en drank bij ons. Dus ik denk dat we eventjes extra drinken mee kunnen nemen. We kunnen nu een waterzuiveringsfiltersysteem kunnen we maken. Maar het probleem is... Die dingen kosten echt extreem veel stroom. Iets wat we nou nog niet aan kunnen. Dus wat we gaan doen... Is. We gaan gewoon onze. Oh, ik heb hem. Ja, misschien is het handiger als jij even hier blijft. Kan alvast, kom eens hier. Kom eens hier. Kom eens hier. Kom eens. Kom eens. Hi. Even blijf. Ja, ik weet dat je dat niet leuk vindt. Maar het wordt heel gevaarlijk. Dus jij blijft gewoon heel eventjes hier. Want we hebben echt een naam nodig voor onze cuttlefish. Welcome aboard, Captain. All systems online. Nou, dankjewel Henk, daar ben ik blij om. Goed, maar we moeten dus naar het noordwesten toe. Engine powering up. Want ik weet dat daar bladkelp zit. En bij de andere kant willen we pas... Niet zo zeuren. Even kijken hoor, noordoost. Even kijken, we moeten draaien. Ik bots ergens tegenaan. Zal vast niet boeiend zijn. Oké, we hebben nog 75%, dus we moeten echt dit nou vinden. Oké, laten we naar beneden gaan. Waarschijnlijk hebben we net een code geel gehad. Hey, SOS! Daar iets wat op een... Het lijkt op een verlaten base, maar dit hebben we al geëxploord. Zo te zien. We gaan naar het noordwesten, dus we gaan de goede kant op. Wat zit erachter? Is dat weer bal? Ik heb een beter idee. Laat ik eens even door mijn camera's heen kijken. Even kijken, we hebben hier heel veel titanium. Dat is de achterzijde. Ho, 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 ho! Ho! Ik ben in de Discord, Grunkle Stevie, ja.
Wolf, dankjewel voor de donatie. Maar er zit een heel gevaarlijk visje hier. We moeten maken dat we hier wegkomen. En snel. Oh, we hebben flinke schade, jongens. Is hij weg? Blijf weg, volg ons niet. Blijft hij nou weg? Ik zie niks meer. Warning, entering ecological death zone. Adding report to databank. Oh, dit is de lost zone. Daar willen we niet heen. Oh, daar willen we echt niet heen. Go back, go back, go back. Ik ga wel die kant op. Ik ga helemaal die kant op. De dead zone is instant game over. Hoe zijn we nou eigenlijk? We zijn niet zo diep. Ja, ik weet dat we schade hebben. Als ik de kans heb om het te fixen, ga ik het fixen. Oké, we hebben schade aan de bovenkant. Duidelijke schade aan de bovenkant. Kom op. Is dat alles? Ik hoor nog te veel geluiden waar ik niet blij mee ben. Patterns on the land masses suspended here suggest they once floated on the surface. Ja, heel erg leuk, maar dan heb ik toch een vraag. Want even kijken, waar zit mijn schip? Oeh. Dat was een hele gevaarlijke vis die naar die donatie kwam. In ieder geval Belgian Wolf, nogmaals bedankt daarvoor trouwens.
gaan wel die kant op. Jullie stoppen met op mij te bonken. Ga eens weg, man. Ik weet dat dat een van de dry lands is, maar... Ik dacht dat dat wel eventjes een Ghost Leviathan inderdaad was. Ik hoor echt veel te veel geluiden waarvan ik zeg van die wil ik niet horen. Ik ben echt doodsbang weer op het moment. Niet alleen door die jumpscare van Belgium Wolf, maar... Schij uit! Je zou toch denken tot... Dit heeft het laatste... Oh god. We hebben een code geel. Volgens mij zijn dit de Floating Islands. Ben ik daar al geweest? Ik zie quartz. Oh. Oké, weet je wat we doen? Ik heb een beter idee. Engine powering down. We hebben geen schade meer. Oké, we gaan gewoon heel eventjes... Hoe diep zitten we? 188 meter. Dan kunnen wij in onze gewone submarine. Ik serieus? We kunnen dan met dit ding 900 meter, was ik helemaal verkeerd. Bijt jij nou zomaar in mijn schip? Stamp voor je neus kun je krijgen. Oh boy. Niet weer zo'n onderwater claustrofobie dinges. Hi. Deze deur kan open. Nou, jullie kennen mij. Ik ben geen fan van dit soort dingen. Maar er ligt hier wel wat. Die heb ik al volgens mij. Neem me mee! Wat is dit? PRAWN Safety Instructions Appendix A14. Don't climb on or get off equipment while it's moving. Ik weet niet of jullie het op de achtergrond kunnen horen, maar... Evie is grappig bezig. Oké, daar is mijn deur naar buiten. Wat? Oh. Schok al. Wait, jij blijft bij mijn zij, hè? Oh, ik hou hier echt niet van, jongens. Hey!
wel echt ruzie met mij, hè? Hier, bam! Hoe bedoel je pixels overal, SOS? Ik weet niet waar je het precies over hebt, maar... Bam! Want volgens mij heb je het over particles in het water. En dat zijn niet echt pixels. May I remind you? Zit je nou weer... Luister, dit ding is niet makkelijk te maken, hè? Dus... Stomme Jaws rip-off. Met je groene vlekjes. Ik heb quartz en ik zal het gebruiken. Oh. Denk ik. Oké, nou heb ik het gehad. Now it's on. Waar ben je? Hier. Jij wil vechten? Vecht dan. Kom maar. Ben je dood? En toen was je dood? Ja. Eigen schuld. Stom stinkbeest. Tja, als dat even nodig is, SOS om, hoe heet het? Ervoor te zorgen dat het spel vloeiend blijft lopen, dan heb ik liever heel eventjes slechte pixels op voor een moment. Oké, nou in ieder geval dat ding hadden we. Wat is dit? Die hebben wij ook al volgens mij. Volgens mij is dit allemaal het stuff wat we al hebben. Ik heb zo'n gevoel dat ik hier risico aan het lopen ben voor dingen die ik niet nodig heb. Bij mij loopt alles vloeiend in ieder geval. Oké, we hebben zuurstof genoeg. Daar is ook weer een deur die open kan. Oké. Ik hou niet van al die geluidjes die ik nou hoor. Hoe diep kan dit? Nog een deur die open kan. Nou, ik ga eerst even terug. Deze deur. Een suit upgrade, nog een laser deur. Door het gat heen. Oké. Vol weer met zuurstof. We gaan verder. Ik ben echt... Voor de mensen die nieuw zijn bij mijn livestreams. Ik heb claustrofobie onder water. Ik kan hier heel slecht tegen. Waarom speel ik het dan? Geen idee. En al die geluidjes om me heen maken het ook niet echt beter. Kom op, laat ons iets vinden hier. Oké. Dit is weer de weg naar buiten. Dus dit was compleet zinloos. Dat is eigenlijk best wel pijnlijk. We kunnen even wat titanium even meenemen door dingen te scannen die we al hebben. Stop met zo die zuignapbeweging en alles te maken. Nou ja, we kunnen heel eventjes gaan kijken. Hi. We laten heel eventjes onze grote onderzeeën daar. En we kunnen heel eventjes gaan kijken wat die melding hier onder ons is. I just wet myself.
is zo in open water. I don't like it. Bladkelp! Hoe ver is mijn schip hier vandaan? Aquamente is 400 meter. Wat is wijsheid? Ik wil zoveel mogelijk verzamelen, dat is duidelijk, maar... Just swimming in open water. Probably a very bad idea. Logica in dit spel is ook dat soms vind je een compleet apparaat in de zee. Die scan je dan. Dan moet je alle spullen verzamelen om hem te maken. Waarom kun je niet één ding meenemen en dan alle onderdelen opnieuw pakken en dan hem nog opnieuw in elkaar zetten? De batterij gaat best wel lang mee, Sound of Silence. Misschien tot die onderdelen juist ontbreken. Dat zou natuurlijk zomaar kunnen. Welcome aboard, Captain. All systems online. Oké. Engine powering up. Ja, ik zit trouwens ook met mijn grote hoofd voor de batterijmeter, dus... Mijn excuses daarvoor. Oké, camera graag. Even kijken, waar zitten we nu? We zitten op de bovenkant te richten. Oké. Ik heb liever... Oeh, is die nog dicht? Volgens mij is die nog dicht. Het kan zomaar iets zijn wat heel erg handig is. Ik ga heel even kijken. Laat de batterij maar heel even lopen. Simon die kan best wel een eindje varen zonder dat hij leeg raakt, dus... Even kijken, wat hebben we hier? Wat is dit? Lithium. Spannend. Oké, waar is de kistje? Kan hier iets heel boeiends in zitten, namelijk. Creature decoy. Hebben we die al? Nee. New blueprint acquired. New blueprint awkward. Nou, we zouden dat ding kunnen scannen voor extra titanium. Dat is een deel van de Cyclops, maar... Als we ergens weinig aan hebben... Oké. Ik moet niet vergeten dat ik lang ben. Gelukkig doet dat niet echt veel damage, maar... Ik ben een brokkenpiloot. Hi, Wade. Kan ik hem zo oppakken? Denk niet. Oké, hoe diep zitten we nu?
We zitten pas op 300 meter, dus we kunnen dieper. Rig for silent running. Ja, het probleem is dat vreemd batterijen, dus dat kunnen we eigenlijk niet maken. Oké, Oké, weet je wat? We gaan met Wade gaan we exploren. Dat lijkt mij het beste. Ik heb geen idee hoe gevaarlijk dat dit gaat worden, jongens. Dit kan wel eens heel gevaarlijk gaan worden, dit. Ik ben bang. Nou, kom op. Dank je. Even zaadjes planten. Zo. Mochten jullie het niet doorhebben, ik ben echt bang. Ik zei hier echt... En dood is dood. Het is hardcore. Dus de 30 uur die nou in deze game zit, als we doodgaan, is 30 uur gewoon poef, weg. Dat maakt het zo angstaanjagend. We hebben een beacon bij ons. Oké, we hebben wat van Blood Oil. Quartz is ook heel belangrijk. Oh, neem zoveel mogelijk Blood Oil mee. Wat was dat? Nee, daar wil ik niks van hebben. Wie is je moeder daar de oma van? Seamat is ook, dit ding is ook bijna zonder power. Volgens mij is mijn inventory nou wel bijna vol. Ja, nou is mijn inventory vol. Dat is helemaal mooi, want dan kan ik mooi hierin kwijt. Even kijken, SMP. Je hebt heel veel titanium. Oké, daar hebben we niks aan. Mime! Hier, neem wat bloed. Daaf, jij ook. Wolf? Yep, zit ook nog vol. Ik heb mijn dingen niet geleegd! Ik ben echt dom! Oké, ik heb hier nog wel wat quartz in. En een lege batterij, blijkbaar. Heb ik een volle batterij bij? Oké, ik heb volle batterij bij me. Goed, acid shrooms. Die hebben we nodig. Ik zit al te kijken of ik ze hier een paar kan vinden, maar ik zie nog geen acid shrooms, helaas. Oké, Wade? I just wet myself. Ik wil ook zoveel mogelijk quartz meenemen, omdat dat is nodig voor glas. En glas is leuk. Glas kun je heel veel leuke dingen maken. Acid shrooms. Die hebben we nodig. Waar ben jij? Tree spawn? Oké. Wat jij wil. Als jij het leuk vindt. Maakt niet uit. Was waard. Oh, dat was het niet waard. Oh, oh. Dat deed heel veel schade. Welcome aboard, Captain. I'm okay. Joel. Mimi, wil je dat niet zeggen dat jij zo'n splashje in mijn bloed? Oh.
Ik wil toch nog meer van dat spul. Is hij weg? Misschien wel even handig om hier een beacon van te maken, weet je wel. Gewoon om hier even een beacon te pleuren van kijk eens, hier heb je blad, zooi. Ik draag zwemvliezen. Daar zit ik een fetus aan. Mimede heeft te maken met ik begon al met een 31 maart grap. Net doen alsof dat mijn geluid het niet deed. Dus het is een beetje mijn schuld. Ik heb ze een beetje aangestoken. Ik dacht een beetje humor voordat ik... Jij! Oké, ik wil hier weg. Ik wil hier weg als ik zo'n stom. Ah ja, we moeten eventjes naar die melding kijken natuurlijk. Oh, echt serieus. Ik moet er even in mijn blije zen komen, maar... De stress is real. Ik weet niet hoe het lijkt is. Oké, dat is in ieder geval even opgeslagen. Laten we richting... de Sunken Ship 2 gaan. Nee, België zit niet in een andere tijdzone. Ik zie je wel zwemmen, ja. Wat is dat? Wat is dat? Nee! Komt hij dichterbij? Jij blijft weg. Even alsjeblieft weg. Integrating new PDA data. Er ligt hier nog niet eens iets omheen. Geen tactiek, geen techniek, helemaal niks. Oké, echt serieus. Ik wil... Als we hier naartoe gaan, dan wil ik op zijn minst een schild hebben. Oh, wat ligt hieronder? Oh, we hebben hier echt onze drill nodig. Hier ligt... Ik weet niet wat ik hoorde, maar ik wil het niet horen. En ik wil er helemaal niks mee te maken hebben. Als iemand juist mij niet dood wil hebben, dan is Mimé wel SOS. We hebben nieuwe materialen. Let's just get the out of here. Dit is voor mij veel te veel stress in het begin van het spel. Oké. Wij moeten die kant op. Dus we moeten keren.
En we weten dat we niet te ver omhoog kunnen, want daar zit zo'n gek beest. Oké, om het weer over codes hebben misschien. Dragingsniveau is substantieel. Hi. Nee, dit is niet het begin van het spel. Wel jammer dat als je via de camera's kijkt zo, dat je... Oh, hier gaan we omhoog. Dat je niet echt kan zien welke kant het je op gaat, dat je daar alleen maar heat kan zien. Hey! Nou, we weten in ieder geval, Escape Pod 2 is dus naar een bladkelp, maar ik wil nog steeds de andere kant exploren. En volgens mij is dat ook een veiligere manier om naar binnen te gaan. Oh, we zijn bij de Gun. We zijn bij Gun Island. Oh, kijk nou toch eens. Die warp gaat dwars door mijn dingen heen. I just wet myself omdat ik de warp base zie. Nou ja, we zwemmen hier gewoon even omheen. Dat zou geen probleem moeten zijn. Nee, dat deed je een beetje al. En dat, daarom hebben we W2.0. Varen gewoon rustig om het eiland heen. Boven water heb ik helemaal nergens geen last van. Misschien mag ik gewoon boven water blijven. Zit er allemaal onder ons. Oké, laten we iets dieper gaan. Vooruit dan. Oké, wat hebben we hier? Heel veel lithium, duidelijk. Zijn de keutels nu alweer uitgewerkt? Oh, we moeten echt daar weer terug om misschien een nucleaire power. Dat is wat we echt nodig hebben. Maar goed, we kunnen nou ook een heleboel meer upgrades gaan maken. Dus we zijn eindelijk veilig thuis. Goed. Wat is wijsheid? Wat is wijsheid? We hebben een heleboel dingen die we dus nou kunnen maken in verband met dat we nu Polywans en Cracker kunnen maken. Laten we eens even kijken of we inderdaad heel even alles kunnen sorteren. Dus even helemaal leeg. Dit is namelijk batterijen en beacon. Die willen we bij ons houden. Ik wil mijn shrooms. Dat is ook wat we bij ons willen houden. Extra medkitje, hartstikke handig. Ik wil mijn shrooms. Ik wil mijn shroomzaad. Neem het allemaal mee, joh. We gaan wel een paar keer op en neer.
Warning, emergency power only. Oxygen production offline. Ja, dat merk ik. Ik fix dat zo, Gladys. Even een ogenblikje geduld, alsjeblieft. Zo, Stevie Man, jij had koppig. Jij weet, je had de quartz. Die we nu niet meer hebben. Ik weet het, ik moet nu heel eventjes mijn zuurstof ook goed in de gaten gaan houden, maar... Dat komt wel goed. Geen zorgen. Even hier omhoog. Zo, we hebben weer zuurstof. Power restored. All primary systems online. Dat is heel erg fijn, maar mag dan de zaklamp alsjeblieft ook weer aan? Het is hier nog op donker. Hallo? Oh. Ik vind het goed, Zatro. Oké. Het is hier nou heel erg donker, terwijl dat de power het weer moet doen. Dus ik denk dat we hier even last hebben van een grafische glitch, maar dat maakt niet uit. Playing partially translated broadcast. Destroyed mode. Patrol. New targets unaccounted for. One. Gezondheid! Even kijken, hoe mijn lampje net hier nou weer wel? Oké, mooi. Ah, het grappige... Ah, waarschijnlijk omdat we nog in 30 zitten, tot we dus in low power modus zitten. Oh ja, ik heb een zaklamp, dus. Laten we heel eventjes inventory management gaan doen. En dan kan ik heel eventjes rustig gaan praten over random dingetjes. Want hey, morgen is het inderdaad 1 april. Hebben we grapjes al in gedachten? Weet ik het allemaal nog meer? Ik heb wel een soort van grapje in gedachten. Maar weet nog niet precies hoe dat ik dat ga uitbrengen. Daar moet ik nog heel eventjes naar kijken. Dolphin, jij had de Uranonite. Lithium, dat was volgens mij... Flareon had de rubies. Daaf heb jij. Daaf heeft de lithium. Mooi. Wie had batterijstuf? Is dat Nico? Nico heeft niks. Mel heeft magnetite. Saskia die heeft de gunpowders en zo. Thomas heeft de diamonds. Mume heeft blood en tandjes, want hij is een bloederige tandarts. Weet ik veel. Dolphin, die hebben we al gehad. Vuurengeltje, jij hebt alle tools. Belgium Wolf heeft de medkitjes natuurlijk. Dit is batterijstuf. Nou, dan ken ik dit ook wel heel eventjes bij. Het zou wel grappig zijn als ik morgen geen examens heb. Ik praat niet over morgen! Het is vandaag mijn enige vrije dag. Oké, eens eventjes kijken. Oh, we kunnen nou polywonsen krijgen met gold en hyroclinic acid. En hyroclinic acid maak je dus met deep shroom en salt. En natuurlijk heb ik... Eevee, hebben we zout? We hebben geen zout. Ja, dat is vervelend. Wat hebben we nodig om zo'n arm te maken? Voor onze... Ik ga zelf even kijken hoor. Vijf titanium, vier diamonds en een lithium. Volgens mij hebben we dat. We komen lithium tekort. Fijn. Nou ja, gelukkig zien we overal lithium zitten. Dus spring maar gewoon het water in. Oh, fijn. We hebben een los lithium nodig.
je lokker, vuurengeltje. Hou je mond. Als ik de lithium pak, dan pak ik hier gewoon het lithium en jij houdt je muh. En jij ook, waar je ook bent. Een stom lelijkje stinkt. Power zou nou gerestoord moeten zijn. Jongens, ik ga heel eventjes save and quit en weer terug het spel in. Want we hebben een fysieke glitch, waardoor dat mijn base donker blijft. Terwijl dat hij al lang eigenlijk weer verlichting had moeten hebben. Dus ik ga heel even save and quit en ik ga heel eventjes weer terug in de game. Hopelijk totdat het het zal fixen. Haha, muis! We zitten al bijna 48 uur in deze game, jongens. Ik moet heel eerlijk zeggen, ik ben best wel blij dat ik eigenlijk vandaag vrij ben. En het liefste wat ik met deze vrije dag natuurlijk doe, is dat met jullie te delen. Door gewoon gezellig te gamen! Oké, ik moet wel zeggen dat ik wel het een en ander heb gedaan. Zoals huishoudelijke klusjes en noem maar op, want dat hoort er natuurlijk ook bij. Ja, blijkbaar zit er een muis in deze game. Ik ben uitgelogd in de game zelf, dus ik ga heel eventjes naar de wasmachine toe. Want mijn was is klaar, dus ik ben zo terug. Ik bedoel, ik moet wel natuurlijk zo'n ondergoed hebben elke keer, hè, na dat zeikje en alles. Stillsuit equipped and capturing body moisture. To chemically neutralize residual odors in bodily fluids before re-ingestion, please press the activation button in the next 3 seconds. You have chosen not to activate. Warning, emergency power only. Oxygen production offline. Fixed. Power restored. All primary systems online. Ik weet niet waarom dat we deze glitch hebben, maar mijn verlichting is kapot. I just wet myself. Vuurengeltje doe ik na de livestream. Oh ja, gelukkig hebben we dit, dus. Even kijken hoor, ken ik, heb ik. Hier bij me. Maar ja, flatlight die ken ik hier moeilijk plaatsen, dus een keer een spotlight ergens binnenin plaatsen. Het hoort hier hartstikke licht te zijn. Misschien als die power weer even laag is of zo. Maar wij gaan gewoon bouwen in het donker. Mij maakt het niet uit. Onze oxygen die doet het goed. Dus het zal wel goed zijn. Goed. Daaf, jij had het lithium. We hebben lithium nodig. We hebben titanium nodig. Jasper Jan, we hebben titanium nodig. De glowing blade die zorgt ervoor dat we veel kunnen snijden. Een vuurengelmesje, ja, daar kun je het ook op noemen. Wie had de diamonds? Iemand had diamonds? Daaf? Nee, je had lithium. Je beetje had de quartz. Mennemeel? Nee, je had die. Saskia? Nee. Thomas? Thomas had de diamonds. Oké, nou. Ik denk dat we nou alle materialen daarvoor hebben. Dan kunnen we dus de drillarm gebruiken. Met de drillarm kunnen we dus echt enorm veel voor elkaar krijgen. Even kijken. Wat mis ik dan nog? Ik mis 1 titanium.
Jasper Jan, JJ. Geef me die titanium, kom op. Geen gedoe. Oké. Waar zit jouw upgrade marge? Oh! Never mind. Nee, ik wil. Waarom glitch jij zo erg? Ik wil de upgrade erin kunnen doen. Hij glitcht nu wel heel erg, jongens. Ik weet niet wat het is. Oké, prima. Dan doen we het gewoon anders. Welcome aboard, Captain. Zo. Dat is de power cell, dat is de storage. Access upgrades. Mooi. Drillsuit, daarop. En het beste wat... Ja, weet je wat? Weet je wat? We gaan heel eventjes... Ik weet niet hoeveel lithium dat we hebben, dus... Ik ga heel eventjes gewoon ondertussen... kijken of we hier nog wat zout in hebben. Welcome aboard, Captain. Dat is normaal. Hebben we hier nog verder in zitten? Nog wat quartz. Nog een zaadje, waarom ook niet? Daar zit niks in. Ik moet jullie echt een flink trekken. Heel veel titanium. Oeps. Wacht eventjes, ken ik al... Even kijken hoor. Waar is daar? Ik wil een koffiemachine maken! Yay! Ik wil koffie. We hebben nog meer. Medkit ding, die moeten we ook echt maken. Medkit ding is het eerste wat ik eigenlijk wil gaan maken. Misschien moeten we even gewoon echt een soort van bureau maken of zo, weet je wel. Ik denk dat het wel bij de Keep Calm Kitty poster eigenlijk wel een beetje past. Gewoon hier zo'n bureau plaatsen, gewoon hier zo. Ik weet dat de verlichting het niet doet. Jammer voor die glitch. Ik heb het ook niet verzonnen. Dus laat ik hier gewoon heel eventjes een bureau plaatsen. Kan ik hier gewoon even een bureau plaatsen zo? Kijk eens. Mooi zo voor dit raam, zo hier. Dan nog een mooie stoel erbij. Kan ik hier ook op zitten? Zit! Zit. Not enough space. Oh! Nu dan? Oké, ik zit wel heel erg ver weg, maar maakt niet uit. Het gaat om het idee. Het is niet dat ik hier wil gaan zitten, dus ik wil gewoon eventjes een beetje visueel, een beetje een idee geven van hoe dat we het toch een beetje... Oeh, een luxe stoel, nog beter. Zo. Even kijken hoor. We gaan gewoon mooie dingetjes maken nou even, hoor. Was ik jou nou... Was ik jou verder? Nee. Natuurlijk wil ik een koffiemachine hebben! Kan ik hier ergens nog een... Kan ik die hier niet in de hoek? Ah, dat is jammer. Kan ik die hier misschien net... Ik zag hem groen knipperen. Ik zag hem... Ja. Dat is een hele grote prullenbak vergeleken met mijn bureau, maar I don't care. Het gaat om het idee. Nucleaire waste, die hebben we niet nodig. Vending machine, tuurlijk, het is een kantoor, hè. Het is een kantoor waar we mee bezig zijn.
Vendingmachine kan ik wel hier even eentje neerzetten. Achter dit betonnen gebied hier. Oh, daar hebben we glas voor nodig. Glas heb ik zo gemaakt. JB'tje, we hebben even glas nodig. We hebben net zoveel spanning gehad. We hebben eventjes wat quartz nodig. Maken we er even gelijk glas van. Ik weet dat het donker is, jongens. Echt serieus. Als ik het had kunnen fixen, dan had ik het graag gedaan. Misschien moet ik het spel gewoon opnieuw opstarten. Zou ook kunnen fixen, maar... Ik heb gewoon zoiets van, laten we gewoon heel de power even gewoon weer leeg drainen. Kijken of het werkt op het moment dat we de power weer terug aankrijgen. Misschien dat dat wil werken. Zo. Je hebt er helemaal niks aan. Je hebt er niks aan, maar het staat gewoon leuk. Waarom ook niet? Tafeltje. Mooi even rond tafeltje hier in het midden. Daar ga ik me gruwelijk aan storen. Maar dit ziet er al lekker knus uit. Keep calm posten natuurlijk. Oh, ik zie iets veel beters. Een beetje tegenaan. Goed genoeg. Kijk. En dan daar zet je het koffieapparaat tegenaan. Dat ziet er nice uit. You look like you could use some coffee. Yes, I could really use some coffee. Stress is real. Het is alleen jammer dat ik daar nou niet echt... Ik zou er een wallplanter... Oh, dat is een hele muur. Oké, okay, never mind. Dan kan ik hier boven een... Vuurengeltje, had jij niet een paar van die poppetjes die we eventueel daarop zouden kunnen zetten? Kan ik hier nog een walfshelf naast doen? Oh, ik kan overal een sign plaatsen. Ah, daar hebben we koppen wire voor nodig. Bleh. Waarom sla ik mezelf in mijn gezicht? Ik heb geen idee. Stevie Man, hoeveel koppen hebben we? Waarom heb jij goud, Stevie Man? Dat kan gewoon echt niet. Even kijken. Wie had nou goud? Was dat Tiat? Tiat Mono de Gold? Ja. Eens eventjes kijken, hoe werkt zo'n sign? Ik wil gewoon eventjes een sign maken. Ik weet dat we zout nodig hebben. Wacht! Ik heb een idee. Hoeveel kost het om zo'n waterfiltersysteem te maken? Oh, nucleaire reactor. Oh, wat zou ik jou graag willen maken? Even kijken. Aerogel. Hoe maken we aerogel? Ik wil aerogel. Hoe maak ik aerogel? Waar staat aerogel? Hierbij? Hier? Gel second ruby? Fluff? Oh, succes met leren, Sound of Silence. Fluff, ik heb even 1 ruby nodig, mag dat? Fluff, mag ik 1 ruby? Fluff? Oké, okay, goed zo. Even kijken, waar is... Daar, Flareon. 1 ruby... Hou je er toch nog zat over? Oh, wat is dat toch leuk, hè? Een basis maken zo. Aerogel. Ik weet dat dit echt je power enorm draint. Maar dat is alleen maar goed, want op dit moment hebben we namelijk een light glitch. Dus,
Yep. We verbruiken nu meer stroom als dat we eigenlijk nodig hebben. Dat is alleen maar niet goed. Want we hebben zout nodig. En ik weet dat hij heel snel aan zout kan komen. Heb je één zout? Ik heb één zout nodig. Staat erop, hè? Kon je echt zien. Wacht even. Zalt 7%. Oké, dus ondertussen dat we aan het clearen zijn met van alles te bouwen. Oké, wat kunnen we nog meer maken? Even kijken. We hebben nou hier een leuke shelf ook nog maken. Oh ja, we wouden een sign maken, hè? Weet niet hoe dat die signs werken, maar die wil ik hier gewoon zo maken, zo. Sign. Ik had toch copperwire? Die heb ik voor de waarde. Steven Man, sorry. Ik heb toch de... We kunnen geen copperwire meer maken. Waarom is dit onder water? Hull integrity restored. Draining systems initiated. Wat is hier gebeurd? Oké, nou weten we dus dat het licht geen glitch was. Dan heb ik er eigenlijk spijt van tot we dat waterfiltersysteem hebben. Maar ja, als hij één zout heeft, dan kunnen we hem alweer deconstructen. Dus, scan jij eens heel eventjes. Hebben we koper hier in de buurt? We hebben hier geen koper. Dan zoek maar naar zout. En aangezien dat ding nou veel te veel... Dan wachten we nog maar eventjes met die waterpower dinges. We weten nou in ieder geval waarom dat het water dus kaduuk was. Of dat de lampen kapot waren. Dat verklaart een hoop. Hebben we al zout hier? Nee, maar je verbruikt echt veel te veel stroom. Oké, jij hebt ondertussen ook weer voer nodig. Oh, jongens toch. Even kijken. We hebben de koppel wire weer. Dus nou ga ik gewoon die sign plaatsen, hoor. Maak het. Sign. We kunnen een brie maken. Oké, goed. We kunnen een brie maken. Oh, we kunnen geen enten erin gooien, helaas. Kunnen we ook nog een ander kleurtje geven? Groen, groen, code groen. Gewoon relax. Gewoon easy en relax. Vind ik een goeie. Kunnen we groter maken zelfs. Oh. Nice. Was dat het koppelwaaien waard? Niet echt. Maar we hebben een naamkaartje. Vind ik leuk. Eens even kijken, we kunnen nog meer maken. We hebben een bureaustoel, we kunnen bedden maken, we kunnen een bench maken. Zo, kunnen we tenminste bij de Keep Calm Kitty poster zitten als we willen. Oké, wat hebben we nog meer? Plant shelf. Warning, endorphin levels low. Consider taking a seat and meditating. It may help to remember that problems exist only where you choose to see them. Juist. We kunnen even gewoon een plantje hier aan de muur hangen. Grappig. Een beetje extra decoratie. We kunnen een aquarium neerzetten ergens. Nog leuker. Battery charger. Volgens mij konden we een power cell charger zelfs maken. Maar daar hebben we een advanced wiring kit voor nodig. Oh ja, we gingen nog wat zooi op die plank zetten. Als het mogelijk is. Dankjewel, Daaf.
Zover ik weet, een petje zou moeten kunnen en dat poppetje zou moeten kunnen. Ik ga zo even kijken. Die en die. Oh. Het is alleen heel erg lastig om ze te draaien, zo te zien. Kan ik dan niet meer Q in? Nee, helaas. Beetje glitchy ding om... Nou, plaats hem dan. There we go. Ik kan ze helaas niet draaien, dus het moet maar zo. Wat grappig. Nou ja, het geeft in ieder geval een beetje sfeer, dus daar gaat het mij het meeste om. Ik zie in ieder geval ook dat we heel veel salt deposits op het moment hebben. Laat ik heel even een van deze dingen even eten. Eentje zit er best wel dichtbij. Volgens mij is dit een stapel titanium, maar dat weet ik niet zeker. Yep. Wat pak het is. Nou kunnen we dus dit helemaal drillen en kunnen we dus alles ervan oppakken. Maar wat we dus nodig hebben is zout. Volgens mij is onze basis dan aangevallen geweest door. Zou dat door die stomme... Wat is dit? Ah, lithium. Nou, weet je wat? We hebben te weinig lithium op het moment, dus laten we dit gewoon maar drillen. Zeg niet zo verkeerd. Hey, Mr. Seagull! Ik kan jou ook drillen, hè? Hier! Ja, zwem maar weg! Stom beest. Ziet er ook heel goed uit, dit. Ik had eigenlijk gehoopt dat we zo'n hele grote salt deposit dingen zouden kunnen vinden ergens, maar... Nou, ik kan niet alles hebben. Maar ik vraag me echt af. Zou die Leviathan bij ons in de buurt zijn gekomen en ons aan hebben gevallen? We leven nog steeds, dus we doen het goed. Oeh. Ik denk dat we nou wel genoeg zout hebben, hoor. Anders wordt het wel een hele salty livestream.
Misschien dat we ook de grappling hook willen maken, maar we willen sowieso... We willen terug naar dat ene gebied waar dat we dus het een en ander kunnen vinden. Oké. Want ja, we willen natuurlijk ervoor zorgen dat onze grote onderzeeër dieper kan. Dat is heel erg belangrijk. Dus ik denk dat we echt naar de Lost River moeten. Oh, wacht wel eventjes. Ik moet even bij zijn storage. Kan ik zo bij je storage? Vorige keer deed je ook al moeilijk. Nee, ik wil bij je storage. Ik mag zo niet bij je storage komen, denk ik. Oké. Okay. Oh, wacht eventjes. En onze power is alweer op. Oké, eerst eventjes voor power zorgen. Daarna die storage pakken. Daarna eventjes die upgrade maken voor de Seager. Goed. Ja, hij is inactief. Oké. Zo. Dit blijft altijd een struggle bij mij. Goed. Dat is allemaal weer gedaan. Die upgrade. Daar hadden we dus voor nodig. De salt. Oh ja, dan moeten we even alles weer hier uithalen. Gedoe. Nee. Dank je. Zout. Heel veel lithium. We kunnen bijna alles kwijt. Zoveel hebben we. Oké, de shrooms die zijn al goed. Heb ik trouwens lood? Ik moet eigenlijk even Mario even weer lastig vallen voor lood. Even kijken of die bovenste hap wel goed... gedoe heeft. Even kijken. Even Jasper wat titanium. Zout hou ik even in mijn inventory. Stevie Man, jij was van de koper. We hebben op het moment helaas geen koper. En koper zit hier ook nog eens een kinnie in de buurt. Nee! Volgens mij was lood en lithium voor extra versterking. Dus ik ga heel even kijken of we dadelijk boven een extra versterking neer kunnen zetten. Zilver hebben we niet bij ons. We hebben wel heel erg veel lithium. En de lithium was van daar, denk ik. Nu in ieder geval wel. Goed, laten we zelf eventjes naar buiten gaan. Oh, nee. Ik vergeet iets. Ik ben echt dom. Daar, ik heb op zijn minst 2 lithium even terug nodig. Even kijken. 3 titanium is dat. Nou ja, kennen we eventjes. Hoeveel zul je hebben in onze inventory? Best veel. Pak ik het gewoon al eventjes hier uit. Het ziet ons kantoortje er leuk uit zo onder water. Zo dan. Mis ik nou dan? Ik had helemaal... Was maar echt... Waarom dacht ik aan lood wel dat lithium nodig is? Nee, maakt niet uit. Krijgt Mario zijn lood terug? Nee, dat is Stevie Man. Mario, lood terug. Zo. Nog makkelijker.
dat is daarheen. We gaan zo wel voor een spannend avontuur, jongens, dus nee, dat was niet de reden waarom dat er hier schade was. Oh. Ik dacht misschien dat de pressure te hoog was geworden of zo. Kan, dus. Blijkbaar niet. Oké, okay, goed. Nou, in ieder geval, wij gaan Polybans de cracker maken. Wie had de... Daaf, jij krijgt weer eventjes je lithium terug. Nico, pak jij eventjes de aerogel. Waarom ook niet? Ik heb deep shroom. Ik heb nog deep shroom seeds. Kan ik die niet in ons aquarium trouwens planten? Die seeds. Volgens mij kan die... Oh, trouwens, jongens, even wel een kleine update. Ik neem vandaag ook wel eventjes een kleine streampauze. Waardoor dat ik dus eventjes gewoon lekker kan eten. Dat is wel de bedoeling. Ik wil lekker wel door blijven streamen. Lijkt me hartstikke gezellig om dat met jullie te doen. Maar het is dus wel de bedoeling dat ik dadelijk wel ergens eventjes een pauze neem voor avondeten. Dus dan zijn jullie daar even alvast van op de hoogte. Oké, nou, we kunnen gewoon de schroems meenemen. Dan kunnen we dus genoeg van die polywatts cracker maken. Wie was dan van de batterijen? Saskia, die heet dat. Thomas, die had diamonds, maar die hebben we niet meer. Mime is van de bloed en tandjes. Dolphin is van de nucleaire rotzooi. Vuurengels is daarvan. Belgian Wolf is van de health kitjes. Die man! Kijk, en dan komen we ergens. Oké. Okay. Ik weet niet hoeveel dat ik kan maken. We gaan gewoon zoveel mogelijk maken. Oké. Van zout kunnen we ook water maken. Dus ik geef Eevee Lover, die geef ik eventjes de rest van het zout. Oké, voor de shock absorber van de Seamoth. Jij bent alleen maar voor dat. Daar hebben we niks aan. Oké, okay, polywanse cracker en een wiring kit. Wiring kit is 2 zilver. Stevie Man, jij had de koper. Volgens mij is dat Koetsmax. En we hebben 1 gold nodig. Om polywanse cracker te maken. Oké. Okay. Wiring kit. Ik heb echt geen idee hoe je het anders uit moet spreken, maar dat maakt niet uit. Oké, dat hebben we. Cyclops. Oh. Wacht even, maar dat is de Cyclops. Ja, Cyclops. Dus we kunnen hem al... Oh, nickel ore. Nickel ore, dat zit in de Lost River. Damn. Nickel ore is heel gevaarlijk om te krijgen. Dat gaat een probleem worden. Ja jongens, we gaan naar de Lost River. Definitely. Defense system! Oh, ik ben hier zo blij mee. Jongens, wij gaan dadelijk daadwerkelijk jij beetje knuffelvis knuffelen. Mark my word. Even kijken, torpedo system, die hebben we niet echt nodig. Seamoth sonar... Nee, die hebben we ook niet echt nodig. Depth module hebben we daar niet voor nodig. Oké, even kijken, wat hebben we voor jou verder? Ook nikkel. Maar volgens mij heb je al een 1. Thermal reactor. Jet upgrade. Crystalline sulfur. Oh, daar hebben we ook zoveel troep voor nodig. Crystalline, dat zit echt heel diep.
Brandsuit grappling arm. Weet je wat? Weet je wat? We hebben nou zoveel lopen bouwen. Wij gaan hem knuffelen. Wij gaan hem nu knuffelen. Wij gaan nu naar die rotvis toe en wij gaan hem knuffelen. Hij zit hier in de buurt zo enorm grommend en weet het allemaal nog meer. Jullie willen hem graag zien? Dan gaan wij er nu eventjes hoi tegen zeggen. Ik heb helemaal gehad namelijk met stinkvis. All systems online. We hebben zoveel stress gehad. Hi. Hihi. Oké, eens heel eventjes kijken. Waar zat dat stomme stinkbeest? Jongens, geen zorgje. Ik weet wat ik doe. Als het dag is tenminste. We wachten heel eventjes tot het dag is. Dan kan ik heel eventjes een slokje drinken pakken. Ja, we horen je maar al te goed. Stinkbeest. Splash. Kom op, joh. Ik weet dat hier de nachten kort zijn. Wel een mooie maan. Maar we hebben geen reden om nog 1 seconde langer bang voor jou te zijn. Waar ben je? Ben je dan? Ik weet dat je hier zit. I just peed myself a little. Maar dat is niet omdat ik weer bang ben voor je. Daar ben je. Hi. Hallo. Hoe gaat het met je lelijke bakkers? Nou, wil je me pakken dan? Nee! Ach, je hebt me. Los! Ja! Dat doet pijn, hè? Dat doet pijn, hè? Ja, dat had je niet verwacht, hè, stomme stinkvis. Nee! Heb je me nou zomaar gepakt? Heb je mij nou zomaar gepakt? Ja, wat ben jij nou voor een stomzinnig, stom stinkwartje? Je bent lelijk, je stinkt. En je moeder is ook lelijk. Oh, nou ben ik niet meer interessant genoeg voor je. Krijg nou wat, ik ben niet meer interessant genoeg voor hem. Hij is gebezet. Oh, ga je hem nog een keer proberen aan te vallen? Dan ben je dom en lelijk. En je stinkt. Ja. Ik ben dom, lelijk en je stinkt. Ja. En je bent te dicht bij mijn basis trouwens. Nee. Nou, hier zijn we dus bang voor geweest, jongens. En ik heb echt het gevoel dat hij echt mijn basis heeft aangevallen. Dat weet ik bijna wel zeker trouwens.
Maar goed, in ieder geval, we hebben hem nu heel eventjes laten zien wie de baas is. Hou je mel, hè. Waarom wonen we zo dichtbij zo'n vis? Oh, die gaat mij aanvallen op het moment dat ik niet oplet. Waar ben je dan? Hi. Ik dacht dat je me ondertussen wel mijn rust zou laten. Hi. Ik probeer terug te gaan naar mijn basis. Mag ik even? Ja, ondertussen wel inderdaad, Daaf. Ik hoorde hem in één keer heel erg dichtbij. Ik denk, wacht even. Nee, je krijgt mij niet. Opdonderen. Kun je me nou even mijn rust laten? Ik wil gewoon naar mijn basis toe, ja. Een beetje klaar met jou. Volgens mij heb ik hem echt boos gemaakt. I don't care. Oh, wat wil jij? Zo. Maar goed, dit wil dus zeggen dat wij naar de Lost River kunnen. Ik weet het, we hebben een beetje schade, maar dat kan ik makkelijk repareren. We hoeven nergens bang voor te zijn. Zie je in de buurt. Jongen, echt serieus. Kom aan mijn basis en ik sep je helemaal. Mooi. Ah, goed, wij willen dus richting de Lost River. Ik denk dat daar nou eigenlijk wel de tijd voor is dat we die kant op gaan. Maar wat dus ook heel belangrijk is, is dat we heel eventjes gaan kijken. Hoe zitten we met batterijen? Want deze batterij bijvoorbeeld is echt aan vervanging toe, dus. Ik ga heel eventjes inventory management doen. Ik denk trouwens... Rubies die waren daarvoor. Davia had de lithium. ICQ Mender had dat. Table Coral. De man, jij krijgt deze eventjes terug. Volgens mij had ik daar ook... Nico. Nico, jij krijgt van mij heel eventjes de asset erbij. Jij krijgt gewoon echt eventjes van die speciale, specifieke upgrades. Ik weet ook een batterijoplader heb. Dus, maar we hebben ook nog heel veel volle batterijen. Dus wat ik al eventjes ga doen is... We gaan eerst eventjes naar onze submarine. Even alles leegmaken en zo. Wat daar nog verder in zit. We gaan eerst eventjes kijken hoeveel batterijen dat we gewoon nog hebben. Ik weet dat we een batterijoplader hebben. Maar we hebben hier namelijk nog volle batterijen. Dus die nemen we gewoon heel eventjes mee. Dat hebben we niet nodig. Dat hebben we niet nodig. Dat hebben we niet nodig. Raad is, dat hebben we ook niet nodig. Goed. Die gaat open. Heel veel titanium hebben we nog hier. Goed. We gaan er eerst eventjes voor zorgen dat we inderdaad alle batterijen, alles wat we dus nodig hebben zoals... Nou, deze, die kan wel gerepareerd worden ondertussen. Of die kan wel eventjes vervangen worden. Dan keren ze al eventjes... deze is vol. Oh, wacht. Jij bent leeg. Jij bent vol. 13%. 47%. Hoe zitten we met onze habitatbeelder? Nou ja, jij was bijna leeg volgens mij. Ja, dat dacht ik al.
Oh, dat was een volle. Wacht eventjes. Deze is vol. Scanner? Oh, jij hebt nog maar 9%. Ah. Nou, hebben we dat dan in ieder geval ook alweer gefixt? Geen enkel probleem. Nee, Davy had helemaal gelijk. Oké, volgens mij konden we daar benzine van maken. Die benzine waar dat het over ging. Even kijken hoor. Ja, benzine. Daar hadden we 3 bladoil voor nodig. Scheelt weer. Ik weet niet meer precies waar dat we het voor nodig hebben, maar... Nogmaals, dat soort spul gaat allemaal naar Niku. En de blad, dat gaat natuurlijk weer terug naar Mumei. De bloederige tandarts. Maar ja, aan de andere kant, wij hebben er nou genoeg. Ik doe heel eventjes die chip uit, jongens. Maar echt serieus, ik word helemaal simpel van. Van al die dingen die je dan zo ziet. Nu mee, waar sta je? Mennemail, Saskia, Thomas, Mumei. Ja, het enige wat je met blood oil kan maken is die benzine, dus... En Titanic, ja, die maken we daar ook mee, dus. Oké. Lightstick, die hebben we niet nodig. Propulsion cannon hebben we al. Stasis rifle, die is handig. Stasis rifle, die houdt zeg maar een vijand in, op zijn plek. Daarmee kun je bij wijze van spreken zelfs zo'n grote Leviathan stil bevriezen. Dat kan een lifesaver zijn. Dus die denk ik zeker dat we die eentje willen maken. Ik denk zelfs dat het misschien handig is... om onze scanner op magnetite te zetten. Omdat magnetite een hele belangrijke is. Oké. Okay. Ik wil te veel dingen maken nu. Oké, we hebben in ieder geval onze inventory weer even flink gecleared. Dus we kunnen weer heel eventjes dingen van onze weight afhalen. Maar wat het belangrijkste is, is dat wij een power cell charger kunnen maken. En dan gaan we wel op zoek naar de Lost River. Want volgens mij zit daar ook ergens tot we nucleaire zooi kunnen maken. Of de nucleaire zooi, dat zat in de desert. Eén van die twee. Ik dacht in de desert. Dat durf ik dus niet meer zekerheid te zeggen. Hi. Ach, we hebben nog een... Oh, we kunnen nog een cuttlefish. Waar is eigenlijk onze cuttlefish? Ik heb hem niet meer gezien. Je hebt de Lost River, de Lost Zone, de Dead Zone. De Lost River en de Lost Zone is een beetje dezelfde plek. De Dead Zone, daar wil je niet komen. Want op het moment dat je daar komt, dan ga je gewoon... Ja, dan komen er zoveel van die Leviathans op je af. Dat overleef je niet. Helaas. Maar waar is onze cuttlefish? Dat is ons vriendje. Ik heb hem niet meer gezien sinds ik heb gezegd van... Hé, gast, blijf hier. Dat is ons buddy. Ah, Cuddly the Cuttlefish. Ik heb hem niet meer gezien. Dat is niet cool. I hope not.
Dat zou ik wel heel erg vinden. Nou ja, Mumi, ik geef jou de echte cuttlefish egg nog heel eventjes. Hopelijk tot er dus echt niks mee gebeurd is. Vuurengeltje, je had toch volgens mij een paar van die andere sleutels. Die neem ik toch wel eventjes mee, want die wil ik eigenlijk terug de submarine in gooien. Van de magnetite, daar willen we inderdaad dadelijk die ene subdinges van maken. Oh, belangrijk. Dat is aan het oppoweren, dat is alleen maar goed. Laat ik hier eens heel eventjes wat titanium nog verder van maken. Oké, goed. Wat hebben we nog voor de C-mat wat we zouden kunnen maken? Want we hebben nog één extra room voor de C-mat. Ik weet niet waarom, we zijn echt hier naast behoorlijk luid op het moment. C-mat solar charger recharges well in sunlight. Kan handig zijn. Recharge je zichzelf. Storage module. Recycles heat pipe to minimize power. Ik denk dat we als eerste de stasis rifle willen gaan maken. Lijkt mij het beste. Laten we daar eens mee beginnen. Hoe maken we de stasis rifle? Tools. Dat zijn die dingen, hartstikke leuk. Dat zijn de andere dingen. Tools. Een computerchip, een battery, magnetite en titanium. Nou, een computerchip hebben we zo gemaakt, toch? Maakt ook alweer een computerchip. Was volgens mij met gold. Oh, we hebben echt koper nodig. Maar het probleem is, we hebben geen koper in de buurt. En ik wil eigenlijk toch eerst nu op onderzoek uit naar de Lost River. Of de Forgotten River, of hoe dat je hem ook uit wil schelden. En ik heb een overschot aan titanium. Ja. We hebben gold. Ik had zilver. Steve Man had koper. Even table coral. Ik zit al even te kijken. Wie had nou van onze diamonds? Thomas die had de diamonds, dacht ik. Heeft hij nou titanium? En dat was een hele hoge jump in mijn stem in één keer. Sorry daarvoor. Oké, Nico, je krijgt heel eventjes deze er nog even bij. Dan gaan we weer heel eventjes terug naar... Die had de gold. Die pleuren we er dadelijk wel weer terug in, maar die hebben we nou nog niet even niet nodig. Ik heb honger. Sowieso, we gaan op avontuur hoor. Geen zorgen, maar dit is gewoon eventjes zoveel management. Het moet even gebeuren en... We verliezen. Nee, power blijft op. Hij is nog active. Toch eventjes maar active houden voor de zekerheid. Dat is water uit mijn suit. Waarschijnlijk dat mijn suit ervoor zorgt dat als ik naar het toilet ga, dat hij dan zorgt dat het drinkwater is. Net zoals in die film Waterworld. Oh, en ik eet nou de melons op die ik niet op wou eten. Whoops.
Is de inventory weer goed gecleared? Ja. Dan gaan we heel eventjes die sleutels weer... En daar die surft gezellig heel eventjes mee. Belgium Wolf, dankjewel voor de sub cadeau naar Daaf. Hartstikke lief, thank you. Dankjewel voor de support. Nou, het probleem is, ik weet dus... Koper is makkelijk te vinden in het begin, in de beginfase. En daar zou ik eigenlijk met de Prawn Suit zeker naartoe willen gaan. Misschien moeten we Spider-Man gewoon maken, weet je wel? Tot we gewoon daar naartoe makkelijk kunnen gaan in verband met Spider-Man. En de jet upgrade, dat is ook een hele handig om te hebben. Hebben we hier nog wat titanium? Volgens mij hebben we nou weer alles uit. Kijk eens, koper! We hebben gewoon koper echt... Serieus, we zaten er met ons neus bovenop tot we gewoon koper hadden. Ik ben gewoon echt dom. En nee, daar komt even geen herhaling op. Gewoon nee. Welcome aboard, Captain. All systems online. Even kijken. We hadden gezegd... Thomas, jij neemt extra titanium mee. We hebben ondertussen twee docks vol met titanium. Dat is gewoon echt erg. Ah ja, een beetje titanium in onze grote Aquamente is ook niet verkeerd. Oké, nou dat hebben we ook weer gedaan. Nee, ik wou eventjes TV Man eventjes het koper geven. Dat stoppen we weer terug. Ik moet ook niet vergeten dat ik die stomme sleutels weer terug in Aquamente eigenlijk wil. Want die willen we portable houden. Oh, op sommige momenten voel ik me echt dom. Waar is... Daar. Wacht daar maar tot we daar weer in die... Forgotten River, of hoe dat het stomme ding ook heet. Stop de keys maar hierin. Zo. Die hebben we leeg. Een beetje titanium hierin kan geen kwaad. En dan nemen we dit allemaal weer mee. Goed. Dan hebben we nu eindelijk onze management gedaan qua inventory. En dan kunnen we eindelijk wat dingetjes gaan bouwen. En dan kunnen we zo eindelijk eventjes naar de pauze, zodat ik eventjes kan gaan eten. Hoe vaak ga ik nog eventjes zeggen? Goed. Je beetje. Je beetje. Ik heb koorts voor je. Mimee. Ik heb weer eventjes wat blood oil, zodat je weer kan splashen in blood. En voor Tiad heb ik nog eventjes 1 gold extra. Goed. Spider-Man upgrade. Hoe maken wij die Spider-Man upgrade? Dat is even heel belangrijk. De Spider-Man upgrade maken wij met Advanced Wiring Kit, benzine, titanium en lithium. Dus we hebben 1 lithium nodig, 5 titanium, Advanced Wiring. Dat is degene die even een beetje moeilijk gaat worden. Hoe maken we een Advanced Wiring Kit? De Wiring Kit... 2 gold en een computerchip. Computerchip deed je met copperwire. Oké. Wiring kit is dan niet zo moeilijk. Dus dan hebben we de koper nodig voor de... Oké. Advanced wiring kit heeft nogal veel zijn ingrediënten nodig. Dan hebben we wat gold nodig. Titanium nodig. En volgens mij hadden we ook wat table coral nodig. En daar was Sound of Silence heel goed voor. Icommander? Ja, Icommander. Oké, nou. Oh, en we hebben nog een wiring kit nodig. En een wiring kit die maakt toch gewoon met zilver. Goed, Max, geef me je zilver. Goed. Wiring kit. Copper wire. Computerchip. En een Advanced Wiring Kit. Nice! Komen we er wel. Oké, dan hadden we de benzine nodig.
mij hebben we nou alles. Nee, we hebben geen drillarm nodig. Oh, lithium. Daf, mag ik even weer één lithium? Niet zo moeilijk doen, Daf. Gewoon geven, kom, hop. Mooi. Oké, dan kunnen we Spider-Man spelen dadelijk met de Prawn Suit. Goed, wat was nog meer heel erg belangrijk? Propulsion Cannon, al die armpjes hebben we eigenlijk nou niet meer nodig. Jet upgrade hebben we nodig, maar dat komt later wel. Prawn Suit Torpedo Arm hebben we niet nodig. Ik denk dat we nou wel goed zitten. We kunnen één table ding eens toch teruggeven. Een titanium. Oh, we moeten dat ding echt serieus nog eentje maken. Eén zilver oor. Fiber mesh. Hoe maken we fiber mesh? You got the hookshot. Ik zit al eventjes te denken. Hoe maakt het ook alweer fiber mesh? Basic materials. Creepy vines. Ah. Twee stuks, hè? Ja. Nou, wij willen echt onze eigen medkit kunnen maken, dus... Oké, dan hebben we dus weer twee table coral nodig. Weer een copper wire. Lithium hebben we dit keer niet nodig. Copper wire. Stevie man, copper. We hebben gold nodig, eenmaal. Table coral... Smakelijk Flareon Games. Ik ga dadelijk ook trouwens naar de pauzering. Dus om voedsel te kunnen maken. Kortom, we gaan heel eventjes offline en daarna gaan we weer online. Makkelijker kan ik het niet maken. Oké, we hebben de computerchip. Hebben we nu alles? Kunnen we hem nu al maken? Zilver, oor en titanium. Dat is het enige wat ik nodig heb. Oké, nou dat is makkelijk. Eén titanium. Jaspertje. Zilver oor. Daarvan. Hoppakee. En ik vind het eigenlijk best wel fitting tot dat zou gaan hangen bij de Keepcalm poster. Nou wordt er dus elke keer een medkitje voor ons gegenereerd hier in onze basis. Dat is wel heel erg fijn. Oké, wat hebben we nodig voor een... Oh, daar hebben we een Advanced Wiring Kit voor nodig. En daar hebben we weer een computerchip voor nodig. Wij moeten op zoek naar koper. Dat gaan we nog heel eventjes doen. We gaan gewoon nog heel eventjes hierbij op zoek naar koper. We hebben nou onze... stuffs, waardoor dat wij dus hiermee makkelijker... Nee. Zo makkelijk kom je er niet op. Kom nou. Even kijken, waar zit jouw... upgrade? Zo ja. Nou kunnen we tenminste Spider-Man uithangen. Goed. Wee! Uh-oh. Hij wil terug voor wraak. Daar ben ik niet blij mee. Ik weet niet waar dat hij zit, maar hij zit best wel... Deze heeft namelijk niet zo'n shock... Ik weet niet, ben jij nou zo van het krom of is dat toch zeg maar degene die niet van de shockjes hield? Die denkt bij zijn eigen van, haha, hij is nu kwetsbaar. Ik zal hem hebben. Ik kom voor zijn wraak.
Is dat koper? Of is dat zout? Volgens mij is dit zout. Zout. Heb ik niks aan. Oké, nou laten we eens even kijken of we wat koper kunnen vinden. Dat zou wel fijn zijn. Zo'n grote prop koper is al helemaal geweldig. Want dan hebben we echt voorlopig helemaal geen koperproblemen meer. Moeten we het wel natuurlijk vinden. Waar zit hieronder? Oh, dat is titanium. Daar hebben we niks aan. Ja, hebben we wel wat aan, maar niet dat we het nu nodig hebben. Hi, wil je graag knuffelen? Hier joh. Opdonderen. Het enige nadeel is, we kunnen nou niks pakken zo. Mijn snor die zit te irriteren. Nee, hier kan geen shock module op. Daarom maak ik me eigenlijk best wel een beetje zorgen. Is dat koper? Dat ziet eruit als beest daar. Kopper, nice. Ah, hier willen nog wel eens bergen van die mijnbare kopper liggen, dus... Daarvoor hebben we die drillarm eigenlijk gemaakt. Maar ja, koper vind je dus ook zo heel erg veel in de Lost River. We hebben nou maar 2 koper nodig. Of nee, 1 eigenlijk. We hebben maar 1 koper nodig. Maar de bzzz kunnen we alleen maar maken helaas voor Wade. Oh, ik wou dat we dat konden maken voor alle prans, maar helaas. Volgens mij is dat... zilver. Hey! Ja, dat doet ze schade. Spider-Man! Hallo? Nou, waarschijnlijk zijn hun immuun voor elektriciteit en is dit water anders dan ons aardse water? Tot hier het water niet geëlektrocuteerd wordt. Want ja, we zijn niet op aarde natuurlijk. Dus misschien is dit heel ander water. Je weet het niet. Ik weet niet. We zijn op een buitenaards planeet ding. Hi. Hebben we hier nog ergens iets van koper? Ja, we hebben... Ik wil eigenlijk alleen die ene upgrade nog maken en dan ga ik ook eten, dus... Maar ik denk dat we op zich al genoeg hebben, dus... We hoeven er maar 1 koper te vinden, dus ja. Even kijken hoor, want we hebben computerchip. Dat was het enige waar we de koper wire voor nodig hadden. En we hadden een oneven aantal van koper, dus we hebben eentje over in de basis.
Maar daarvan was smakelijk. Ik ga heel eventjes terug en we gaan heel eventjes... ja, de super power cell charger dinges geding maken. Het enige nadeel van dit ding is zo sla, echt zo sloom als het maar zijn kan. Ja, of je moet Spider-Man heel goed kunnen en ik ben nog niet zo goed met Spider-Man. Jammer genoeg. Helaas, dat is titanium. Ja, is net te ver weg. Daar was ik op mijn voor. Wee! Blijf leuk. Eventjes, dat lithium weer. Ik denk dat het lithium is, ja. En we hebben nog lithium genoeg, dus daarvoor heb ik zoiets van, we hebben niet echt dat we lithium moeten gaan minen of zo. Dit ziet er uit als titanium. Daar komen we al helemaal in om. Daar schrok ik van, stom zandbeest. Stomme Jaws. Kijk, nou maken we snelheid. Woesh. Daar niet in. Nou, dan had ik ondertussen ook wel eventjes mijn weight kunnen doen. Dat ging een stuk sneller anders. Maar dat maakt niet uit. Goed. We hebben koper, dus we kunnen koppelwaaier maken. We kunnen weer eventjes gewoon een kit maken. Even kijken hoor. Ja, mijn berekeningen klopten. Dat is heel erg mooi. Oké, extra zilver. Eventjes extra gold. Twee van die. Koppen wire. Computer chip. Wiring kit. Leuk joh dit. En ik moet nog twee extra gold hebben. Oké. Het is maar goed dat we zoveel gold op voorraad hebben. Nou, best wel snel doorheen. Nou, die batterijtjes die zijn ook alweer vol. Mooi. Nou zou het natuurlijk heel erg mooi zijn als wij... Even kijken hoor, want het was deze. Ja, dan hebben we nog twee rubies en twee titanium nodig. Dat is echt alles. Lekker goede koop. Titanium en van Fluff dus de twee rubies. Oké. Sorry... Sorry Fluff, maar ik moet heel eventjes toch die roepjes hebben. Het kan. Ik vind het leuk als ze daar boven de trashcan hangen zo. Kijk. Voilà.
Dan kunnen we dus ook power cells. Dat is alleen maar goed. Nou, met dat ga ik het heel eventjes laten. Ik ga nu zelf ook heel eventjes eten. Ik denk dat ik ongeveer over een uurtje alweer terug ben. Tot we dan weer verder gaan met livestreamen. En dan gaan we dus op zoek naar die Lost Zone met onze Wade. Ik denk jullie voor het kijken. Tot strakjes. Pauze!